met nummer 1, Nova van de Grubstal met Jelmer Ketelaar. Jelmer, als je zover bent, mag je beginnen. Succes.
We hebben gekeken naar nummer 1, Nova van de Grubstal. Wat heel positief bij deze merrie opvalt, is dat hij echt heel fijn te bewerken is. Hele mooie houding. Maar we missen eigenlijk in alle 3 gangen wel de rek. De stap is, het laatste stukje stap werd hij wel steeds beter. En ging hij een beetje meer, had je weer meer overstap. Maar voor de rest blijft hij gewoon iets kort in alles. De draf heeft wat tempo nodig. Blijft in een hoog ritme. Heeft wat weinig zweefmoment. Hetzelfde zien we in de galop. Mag meer rollen en mag meer lossigheid tonen. We hebben de volgende cijfers. Stap 6,5, draf 6, galop 6, houding en balans een 7. Souplesse 6, schakelen 6, impuls 7,5. Maakt een totaalscore van 70,5. We gaan door met nummer 2, Bernau van Bokkum, met Ludo. Ludo, als je zover bent, mag je beginnen.
We hebben gekeken naar nummer 2, Bernau van Bokkum. Een hele royale merrie, met lengte in het lichaam, mooi front erop. De beweging, de stap is mooi ruimtakmatig, mist een beetje overstap, maar heeft wel mooi veer in de stap. Veer in het lichaam, ruime, soepele draf. Zou achter even een fractie sneller kunnen, maar wel mooi gedragen. Linkergalop heeft hij nog een beetje moeite mee met de balans. Dan valt hij links en rechts er nog wel eens door. De rechtergalop is al wat meer gedragener. En het schakelen gaat hem ook nog een beetje moeilijk af. We zijn maar verder toch wel een heel fijn beeld om naar te kijken. Mooi rustig. Hoeft niet hard te lopen om ruim te gaan. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stappen 7,5, de draven 7, de galoppen 7, houding en balans 7,5, souplesse 7, schakelen 6,5, impuls 7. Komen we op een eindtotaal van 78,5. Hameren met Corina van der Bunt. Corina, als je zover bent, mag je beginnen. Succes.
We hebben gekeken naar nummer 3, Ansje van der Hameren. Fijn voorgesteld, Corina. Paard met mooie houding, een mooi beeld, fijn bergop en heel veel go. Stap zouden we willen dat hij iets meer doortreedt. Heeft wel tact, maar mag gewoon van achteruit meer doortreden. Blijft dat afgepast. De draf heel veel trit en heel veel activiteit. En blijft mooi opwaarts. De galop is wel bergop en heeft sprong, mag hierin wat meer gaan rollen. En rechtsom heeft hij iets meer rust en rolt hij dan ook iets makkelijker dan op de linkerhand. We hebben de volgende cijfers. Stap een 6, draf een 8, galop een 7, houding en balans een 7,5. Souplesse 7, schakelen 7, impuls een 7,5. Maakt een totaalscore van 78,5. We gaan door met nummer 4, Mokkeltje van de Mersken, met Marieke Okkema. Marieke, als je zover bent, mag je beginnen. Succes! Tussen MSC galop links. MC galop links. EBE grote volte, enkele sprongen middengalop.
E en H teugselmaat. Tussen C en M galop rechts. Tussen C en M galop rechts. D, E, B, loopt volgen en de middengalop. Tussen F en A draf. Tussen F en A draf. K, X, M van handklapperen in middendraf. Tussen E en K arbeidsstap. Tussen E en K stap. KAF laat de hals laten strekken. FXG wenden, tussen X en G, hal houden en voeten. We hebben gekeken naar nummer 4, Molkje van de Mersken. Een paard met een heel mooi silhouet, mooie houding, mooi rustig lopen. Wat wij aan bevindingen hebben van dat het paard eigenlijk in het achterbeen nog een fractie traag is. Zou die daarin wat sneller mogen zijn, de activiteit. Hij mist nog een beetje draagkracht in de 3 gangen, maar geeft toch in de 3 gangen wel een goed beeld.
We zijn tot de volgende cijfers gekomen. Een 7 voor de stap, voor de draven 7, galop 7, houding balans 7, souplesse 7, schakelen 7, impuls 7. Komt op een eindtotaal van 77 punten.
EEB, grote volten, enkele sprongen meegelopen. Tussen F en A, overgaan arbeidsstraf. KXM van Amsterdam en midden eraf. KXM, Amsterdam en midden eraf. Tussen E en K, overgaan arbeidsstap. ENK over arbeidsstap. KAF, maar als laten strekken. KAF, maar als laten strekken. Met F terug op de baan maken. F terug op de baan maken. FX, G, blenden. Tussen X en G, halfhouding voeten. We hebben gekeken naar nummer 5, Nota van Marne. Netjes voorgesteld door René van Oort. Wat opvalt is dat het paard heeft veel activiteit, veel go ook, met voldoende houding. Maar mist daarin toch wel heel vaak de gedragenheid. De stap is vlijtig, maar zou nog wat meer overstap mogen hebben. De draf is wat weinig gedragen en nog wat te veel van het achterbeen af. De galop ook, is daarin ook nog te veel neerwaarts. Zou meer bergop mogen en mist hierin ook wat zweefmoment. We hebben de volgende cijfers. Stap 6,5, draf 6,5, galop 6, houding en balans 6,5, souplesse 6, schakelen 6, impuls een 7. Maakt een totaalscore van 70 punten. We gaan door met nummer 6, Nozem M van de Sprong, met Fleur van Kempen. Fleur, als je zover bent, mag je beginnen. Succes! AXC binnenkomen in arbeidsstraf.
Kijken naar nummer 6, Nozem M. van der Sprong. Een paard met een hele mooie houding, heel mooi front erop. Ook veel uitstraling. Ook in de 3 gangen hoeft hij niet hard te lopen om goede dingen te laten zien. Hij loopt gemakkelijk, heeft ook souplesse in het lichaam. Hij blijft mooi aan het bit. Wat we wel graag willen zien, dat hij achter, met name in de draf, even wat meer buiging in het spronggevecht moet tonen en ook in de galop. Maar verder een fijn beeld, ook tegenaan te kijken. De stap heeft veel tact, de ruimte voor, in de voorhand zal wat meer uit de schouder mogen, maar hij is daar wel vlijtig in. Veel houding in de draf, lichtvoetig, gemakkelijk en heeft daar ook in souplesse. Hij zou ook hierin weer buiging wat meer in het achterbeen mogen tonen. Goede houding in de galop, voldoende gedragen en heeft souplesse hierin. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stappen 6,5, de draffen 7, de gloppen 7,5, houding en balans 7,5, souplesse 7,5, schakelen 7,5, impuls 7,5. Komen we op een eindtotaal van 79,5. Dan gaan we nu kijken naar nummer 7, Nina van het Rooske. Als je zover bent, Jelmer, mag je beginnen.
In overleg hebben we besloten dus om de brief van Nina van der Nooske te beëindigen. Het was tevens de laatste deelnemer. Bedankt weer voor het